we kunnen wel zeggen, daar is ze gewoon weer. Het is Annieke Adriaans, jouw vitaliteitscoach uit Lelystad. En ze zit voor ons klaar. Natuurlijk zou het kantoor in huis de laatste tijd. Vanwege de corona natuurlijk. Annieke, goedemiddag. Goedemiddag. Kun jij nog gezond en fit blijven tijdens deze crisis? Gelukkig tot nu toe wel. Hoe doe je dat? Wat is je geheim? Mijn geheim? Nou, ja, wat zou ik daar zo op zeggen? Ik probeer eigenlijk op elk vlak een beetje op te letten, op dat ik gezond blijf. En dat bestaat natuurlijk uit meerdere gebieden. Ik zag wel een interessant bericht voorbij komen. Want iedereen die moet natuurlijk een beetje zijn weg vinden nu. Er zijn heel veel mensen die thuis werken. En ik las een leuk bericht dat de eetgewoontes van Nederlanders, dat die zich aanpassen. Ja, en de verkeerde kant op, denk ik, of niet? Nee, dat verbaasde mij ook. Één op de vijf Nederlanders die probeert gezonder te eten. En nou zat ik te denken van, hé, hoe komt dat nou eigenlijk? Omdat veel mensen die thuis werken, dan heb je toch de hele tijd toegang tot alle kastjes. En we zijn met z'n allen wat minder actief. En we kijken meer televisie misschien, waardoor de verleiding groot is om daar dan weer wat bij te pakken. Ja. Bij het snacken, dan zien we niet een heel erge reductie, maar toch 1 op de 5 Nederlanders probeert gezonder te eten. Met name minder vlees, er wordt minder alcohol gebruikt. En ik denk dat de kans groot is dat het komt door de berichtgeving die er is dat 90% van de mensen op de intensive care die COVID-19 hebben, blijkt dat die overgewicht hebben of andere samenhangende chronische ziektes zoals diabetes type 2 en hoge bloeddruk, hart- en vaatziekten en met name allemaal in combinatie met overgewicht. Dus het lijkt erop alsof mensen daar toch een beetje van schrikken en daardoor hun eetgewoontes aan gaan passen. Ja. Daardoor willen we ook meer vitaminerijke producten gewoon eten. Gewoon toch een beetje uit voorzorg. Ja. Ja. Nou, ik denk dat een heel goed idee is. Er zijn denk ik twee kanten van het verhaal. Want je wil ook wel oppassen dat je nu geen streng crashdieet gaat volgen. Of dat je gaat vasten of andere hele heftige dingen gaat doen. Mm-hmm. Want de gedachte is natuurlijk begrijpelijk. Dat je denkt, nou, ik heb misschien wat kilootjes te veel. En het blijkt dat virus dat komt binnen en die hecht zich aan bepaalde receptoren. Aan ACE2-receptoren heet dat. En die zitten met name in de longcellen. Dus daarom krijgen mensen last van die ademhalingsklachten. Zitten ook in de darmcellen. Maar ook met name in de vetcellen. En hoe meer vetcellen je hebt, hoe meer dat virus dus kan binnendringen. Dus dat je dan denkt van, hé, ik moet even afvallen, dus ik ga dan maar even flink diëten. Dat is een logische gedachte, maar eigenlijk niet zo'n heel goed idee. Dus dat is misschien even goed bewust om je bewust van te zijn. Mm. Omdat het immuunsysteem, die heeft gezonde eiwitten en koolhydraten, vetten, vezels, antioxidanten, vitamine en mineralen nodig. En als je dan een crashdieet gaat volgen, nou, dan lever je dat allemaal niet aan. Plus dat het ook nog een soort stressprikkel is op je lijf. En dat werkt eigenlijk averechts en ondermijnend voor je immuunsysteem. Dus een crashdieet of langere periodes vasten terwijl je dat niet gewend bent. Mm. Dat is op dit moment eigenlijk toch niet zo'n goed idee. Oh, nou. Nou, jammer zeg. Maar eventjes niet doen. Des te meer reden om gewoon lekker door te eten. Ja. Dat je een beetje gevecht kan leveren, zeg maar, met het virus. Ik moet je ook zeggen, sinds dat wij elke avond op de bank zitten, en dat zit natuurlijk heel Nederland. Voorheen had je nog wel een beetje je sport, of dat je ergens heen ging. Ja, voetbal gaat natuurlijk ook niet door. Voetbal gaat ook allemaal niet door. En zo. We zitten nu elke avond op de bank. Ik kan je zeggen, als er een zegelboekje was geweest voor de chips, hadden wij helemaal 2 keer vol gehad. Ja, zit je elke dag chips te eten? Elke avond. Ja? Ja. Oh, maar eet je dan wel gewoon gezond 's avonds? Ook. En 's middags. Ja, gewoon. Ook. En ontbijt? We hebben nog nooit zoveel gegeten als de afgelopen dagen, joh. Je ziet het aan jou helemaal niet eigenlijk. Of het maak je daarom zwart? De kleren worden steeds groter. Maar dat is wel goed wat je zegt. Gewoon het eens mee. Want dit is natuurlijk geen reden om niet op je voeding te leggen. Nee. Maar ik denk dat je wel pijn moet. Stop niet. Wacht even aan. En mijn Siri is Marco heeft een innige relatie met de Siri. Nee, ja, ik zei per ongeluk, hey Siri, en dan... Nou, doet hij het niet. Oh, toch, ja. En dan gaat hij het doen. Goed, wat was het laatste antwoord dat je gaf, Annieke? Ja, nou nee, ik denk, dit is natuurlijk geen reden om
dan maar niet aan je voedingspatroon te werken. Want het is juist wel echt het moment om te zorgen voor een gezond basisvoedingspatroon. Alleen het is wel een goed idee om te kijken van hoe je het niet al te heftig omgooit. Dus maar wel zo puur en onbewerkt mogelijk eten. Heel veel groenten en fruit eten. En je voeding is natuurlijk niet het enige. Want je zegt het zelf al, we zitten veel meer op de bank. Dus kijk ook van, hey, ik moet ook mijn beweging blijven hebben. Voldoende daglicht, stress voorkomen, voldoende slapen. Dus het is wel een heel pakketje. En waar ik eigenlijk benieuwd naar ben de komende tijd, is of er, want we hebben natuurlijk hele heftige maatregelen die nu worden genomen voor de volksgezondheid. Ja. En waar ik heel erg benieuwd naar ben, is hoe de komende tijd of dit ook aangegrepen wordt om te werken aan een gezonder basisvoedingspatroon voor heel Nederland. Om veel minder slechte voeding overal maar aan te bieden. Om het logischer te maken. Om gewoon je basisvoeding gezond te hebben. En niet continu overal maar in aanraking te komen met al die verleidingen die er zijn. Want ja, laten we eerlijk zijn, het is echt niet zo heel makkelijk om altijd maar nee te zeggen tegen alles wat er overal aangeboden wordt. Ja, ik denk ook dat veel mensen, zonder dat ze nu van bewust zijn, toch een soort reset toepassen. We zijn terug naar de basis, we zijn meer terug naar onszelf. We zijn meer op de voeding gelet. We weten dat we ons sterk moeten maken voor het geval een of andere virus ons over komt nemen. Dus ik denk wel dat die trend zich doorzet. Ja, ik hoop het. Want het enige wat we zelf kunnen doen, naast die hygiënemaatregelen opvolgen, is natuurlijk werken aan ons eigen systeem om dat zo sterk en weerbaar mogelijk te maken. En dat begint echt bij de keuzes die je zelf maakt. Ja. Dus informeer je van wat is voor mij goede voeding? Op welke manier kan ik mijn stress beperken of managen in ieder geval? Hoe kan ik aan voldoende beweging komen? Hoe zorg ik voor voldoende goede nachtrust? En daarnaast ben ik heel benieuwd van wat voor besluiten er eventueel genomen gaan worden. Mm-hmm. Zodat er niet de hele dag meer overal verleidingen op de loer liggen. En dat de gezonde keuzes misschien ook wat logischer worden. En de ongezonde keuzes misschien niet overal maar ter verleiding aangeboden worden. Ja, nou ja, over verleiding gesproken. Het blijkt dat er nog nooit zoveel getinderd is als nu. Is dat zo, ja? Maar dan komt dat niet tot afspreken dan. Nou ja, nee, dat niet. Nee. Maar ja, iedereen die zit natuurlijk ook een beetje zijn tijd te verdoen via de sociale media. Dus dan kom je vaak kom je op dat soort apps. Ja, ik heb ze niet hoor, die apps. Maar vaak komen die mensen dan op dat soort apps uit. Hoe weet, weet je dat dan eigenlijk? Nou, dat zijn gewoon wetenschappelijk onderzoeken. Een hele goede vraag aan ik, dankjewel. Hoe weet je dat eigenlijk? Het staat gewoon op het nieuws. Als je het nieuws een beetje volgt, dan hoor je ik heb het niet kunnen vinden, maar goed. Ik zit natuurlijk zelf wel op Tinder. Je kan me daar gewoon vinden. Dan krijg ik heel veel verzoeken, toch wel. Van, dat kunnen we toch even afspreken. Maar het is natuurlijk ook een beetje gewoon het sociale contact met iemand anders. Hè? Normaal zou je dan naar de kroeg toe gaan, maar ja, dan heb je niet. Dat. Nee. Ja. Het is wel goedkoper trouwens. Ja, je telefoon blijft ook gewoon leeg. Dat sociale contact is denk ik ook echt een heel erg belangrijk aspect van je gezondheid. Want ook dat we elkaar niet mogen aanraken bijna. Dat heeft ook op de lange termijn echt wel impact. Ja. Want knuffelen, dat is ook echt gezond. Daar komen hele goede hormonen bij vrij. Ja, dat zorgt voor een goed voedselstand. Dus eigenlijk is dit niet in. Het is niet een goed idee om op lange termijn elkaar zo erg te vermijden. Dat zei ik vanmorgen nog tegen Arne. Ik zeg, laten we elkaar gewoon even knuffelen. Ja. Ik onthoud het totdat jij de eerste keer weer hier bent, Aniek. Ja, heel goed. Goed, Aniek, dankjewel. Oké, en blijf gezond. Tot over 2 weken. Doeg.